Het is weer zo laat. Ja. Dus, maar goed, het is nou helemaal zo. Dat kan, via de andere brug kan ik nog een klein stukje omrijden. Dus dat valt allemaal ook wel weer mee. Maar het is gek voor woorden eigenlijk. Dat elke keer weer misgaat. De brug gaat niet meer dicht vanwege een kapotte lager. En dat is lang niet de eerste keer. Het wil maar niet vlotten, hè, met de vlotbrug. Nee, het wil niet vlotten met de vlotbrug, helaas. Nee, er is ontzettend veel geld in geïnvesteerd. En als je dan kijkt naar een brug die daar een paar honderd meter verderop ligt, die eigenlijk al zo'n 100 jaar goed functioneert, dan is het eigenlijk toch wel heel bedenkelijk dat in een moderne tijd als de onze men niet in staat is om een brug neer te zetten die eigenlijk zonder problemen kan functioneren. Is het een beetje weggegooid geld? Een brug hier en dan ook nog zo vaak stuk? Ja, dat zeker denk ik. Dat zeker denk ik. Want het is eigenlijk een onderhoudsvrije brug. Zo kwam hij eigenlijk hier terecht. Nou, het is iedere maand zeker 3 of 4 keer wel raak dat er weer een monteur bij staat, hoor. Het herstel gaat een aantal dagen duren. Ben je alweer stuk? Hij is alweer stuk. En nu zwemmen of toch maar omfietsen? Nou, toch maar omfietsen. Het is een beetje koud. Succes! Oké, hè. Goed zo.